1 op de 15 Zeeuwen is gevaccineerd. Het is woensdag 24 februari. Dit is Zeeland Nu. Nieuwe priklocatie bijna klaar. Blote paspoppen in plaats van toeristen. En waarom champagne magie is. Goedenavond. 26.000 Zeeuwen zijn tot nu toe gevaccineerd tegen COVID-19. Dat is 1 op de 15. En de verwachting is dat het aantal gevaccineerden vanaf volgende week snel oploopt. Dan komt de derde priklocatie erbij in de provincie. Studio A58 in Middelburg. Daar zijn ze nu bezig met opbouwen. Hier komen mensen binnen vanaf 1 maart. En loop je eigenlijk een looproute direct naar de priklijn. Of eerst naar de arts. Dit worden de 8 priklijnen. We hebben dus per priklijn kun je 12 mensen per uur prikken. Ja, dan zit je aan een kleine 900 prikken per dag. Of er hier daadwerkelijk zoveel prikken per dag gezet gaan worden, is nog maar de vraag. Er moet namelijk genoeg vaccin beschikbaar zijn. Vanaf maandag gaat deze locatie in Middelburg in ieder geval open. Dan zullen de eerste 85-plussers geprikt worden. Aan het geraamte te zien dat hier op de grond ligt, moet er nog wel wat gebeuren. Ja, we hebben echt nog wel werk te doen de komende 3 dagen. Ja, en dan heb je hier ook die andere looproutes nodig. Ik ben officieel de inkoopadviseur binnen de GGD. En ja, ik ben echt enorm trots dat ik dit namens de GGD neer mag zetten. Ik ben Zeeuw, dus ik vind het fantastisch dat ik dat ook mag doen. Ik werk voor een maatschappelijk iets waarin we met z'n allen straks eigenlijk onze vrijheid terugkrijgen. Dit is de derde Zeeuwse priklocatie. In de skihal van Terneuzen en in de Zeelandhal in Goes wordt al volop gevaccineerd. Na Middelburg moet er ook nog 1 in Zierikzee komen. Waar precies is nog niet duidelijk. Aangeschoven is zorgredacteur Marieke Kerklaan. Ja, Marieke, nog even terug naar die cijfers. Want voor de duidelijkheid, dit zijn de cijfers van de GGD en niet die van de huisartsen die ook prikken. Klopt, hè? Zeeland had wat dat betreft de primeur. Hè? Huisartsen mochten hier als eerste gaan prikken. Weliswaar voor speciale doelgroepen. En die doelgroepen zijn in deze cijfers nog niet meegenomen. Nee, dus in werkelijkheid ligt het dus hoger nog zelfs dan die 26.000. Ja. Ligt de GGD een beetje op schema? Ja, dat is eigenlijk wel een goede vraag. Want over welk schema heb je het dan? Hè? Dat schema wordt ook heel vaak veranderd, wordt aangepast. Juist vanwege dat gebrek of de niet-levering van vaccinaties. Maar de GGD Zeeland is in ieder geval duidelijk voor de komende weken. De komende weken worden 24.000 Zeeuwen gevaccineerd. En minister De Jonge die wil er nog extra gas op geven. Hè? Die heeft het over 2,5 miljoen prikken per week in de lente. Ja. En hoe zien dan nu de komende weken eruit hier in Zeeland? Nou, die 24.000 afspraken die zijn nu in ieder geval al gepland. Hè. Het gaat vooral om 80-plussers, maar ook bijvoorbeeld om zorgmedewerkers. Daar ligt echt nog de focus op. Sommige zorgmedewerkers krijgen zelfs al een tweede prik. Dat schema dat hopen ze natuurlijk vol te kunnen houden, zoals je natuurlijk ook al net in het filmpje zag. Maar ja, dat hangt dus allemaal af van die grillige levering van die vaccinaties. Dus ja, dat is afwachten. Dankjewel, Marieke. Best wat tevreden mensen na de persconferentie van Rutte gisteravond. Contactberoepen weer aan de slag, middelbare scholen open. Maar horecaondernemers en winkeliers waren niet blij. Ook niet die in Domburg. Daar werd vandaag actie gevoerd. Met blote paspoppen, want ze worden uitgekleed door het kabinet, zeggen ze. Met winkelen op afspraak zijn ze niet geholpen. Ze zijn afhankelijk van toeristen. Wij moeten gewoon open. Het water staat ons niet tot aan de lippen, het staat tot echt boven ons hoofd. Je ziet letterlijk de omzet op straat lopen. De mensen zijn er, het is heerlijk weer. Dus dat is ontzettend frustrerend, ja, absoluut. En er was meer symboliek. 200 stoelen werden naar buiten gesleept voor de 200 dagen dat de horeca inmiddels gesloten is. De rechtszaak tegen de man die ervan verdacht wordt in augustus vorig jaar een 21-jarige vrouw te hebben neergeschoten in haar huis in Middelburg ging vandaag verder. Het was een korte tussentijdse zitting. Het slachtoffer lag 2 maanden in coma na de schietpartij. Ze zit nu in een revalidatiecentrum en gaat met hele kleine stapjes vooruit, zegt haar familie. De advocaat van de 27-jarige verdachte wil de vrouw nog een keer verhoren. Maar volgens de advocaat van de familie kan de vrouw dat fysiek en psychisch niet aan. Het gemeentebestuur van Middelburg wil ook in de toekomst langdurig asielzoekers opvangen op 1 grote locatie. Nu nog is er een AZC aan de Laurens Thomasweg, maar die sluit in 2025, zoals afgesproken met omwonenden. Waar de nieuwe opvang komt, moet nog bekeken worden. Het gaat om een plek voor 330 asielzoekers.
De Zeeuwse gemeenten hebben besloten samen een plan te maken voor de opvang van asielzoekers. Voor 1 mei moeten ook de plannen van de rest duidelijk zijn. Welke rol speelde de gemeente Middelburg in de oorlog bij de onteigening van huizen van Joodse inwoners? En heeft de gemeente geld verdiend aan de verkoop van deze huizen? Na vragen van de PvdA gaat de gemeente dat onderzoeken. Die verkoop heeft natuurlijk ook geld opgeleverd. En dat is, voor zover wij kunnen nagaan, zeker niet naar de overlevenden of nabestaanden gegaan. In Middelburg zouden zeker 11 huizen zijn onteigend. Als de gemeente geld heeft verdiend aan de verkoop van deze huizen, wil de PvdA rechtsherstel. En dan gaat het mij nog niet eens zozeer om het bedrag, maar wel om het feit dat de gemeente dat gebaar maakt. Zelf actief naar die mensen toe gaat en zegt, ja, dit is niet goed gegaan. Wij vinden dat er hier rechtsherstel moet plaatsvinden. Dat zou ik graag zien. Wijkbewoners zijn niet blij met het huidige bouwplan voor Hotel Britannia aan de boulevard in Vlissingen. We zijn niet per se tegen een hotel. Het vullen van het gat op de boulevard is belangrijk. Ook weer een impuls voor Vlissingen. Maar de huidige hoogte, het nieuwe gebouw, is veel te hoog en ook niet conform met het bestemmingsplan. Wat voor overlast geeft dat dan? Nou, het hotel in de huidige opzet wordt dusdanig hoog, met een 64 meter, dat we heel veel schaduw krijgen in de wijk, dat we last krijgen van windstromingen. Er is geen onderzoek gedaan naar verkeersbewegingen die veel groter zullen zijn. De omwonenden zijn nu bezig met een handtekeningenactie en willen in gesprek gaan met de gemeente. Je geld verdienen met je passie. Dat willen wel veel mensen, maar is niet altijd gemakkelijk. Nathalie Volkaert uit Goes lukte het. Zij werkte in de psychiatrie, maar toen dat te veel werd, besloot ze haar passie te volgen. En dat is champagne. Ik heb 15 jaar met heel veel plezier in de psychiatrie gewerkt. Maar op een gegeven moment is dat net te veel geworden. En was het tijd om de passie en de liefde voor champagne te gaan volgen. De liefde voor champagne resulteerde in een webshop en een speciale ruimte aan huis. Zo. Dan is dit onze adviesruimte. Zoals je ziet staan er wijntjes, is er champagne. Hier geven wij ons advies aan klanten. Dus als je langskomt en je vraagt van, goh, heb je een leuke fles? Dan vragen wij naar de smaak en gaan wij kijken wat bij je past. Champagne heeft magie. Dat is de koning der wijnen. En voor mij is champagne een vleugje magie en een speciale drank om het leven te vieren, de liefde te vieren. Ik ga de hals van de fles laten ploppen, zeg maar. Dus sabreren noemt dit. Op zondagochtend altijd om 11 uur ging er de fles open. Dus ik was altijd van de partij. En ik was 4 en ik mocht gelijk, een heel klein beetje wel, mocht ik gelijk proeven. En zo ontwikkel je wel je smaakpapillen. Dus met de paplepel ingegeven. Dan zijn we hier in onze champagnekelder aangekomen. Wij bewaren hier onze champagnes. We hebben ongeveer 500 flessen dat wij in stok hebben. Ja, wij leveren ook aan restaurants hier in Goes. Dus hier nemen we dan onze voorraad mee. Met de hand geplukte druiven, geselecteerde wijnen. Ja, ik vind dat je dat proeft. Dat daar liefde en passie en trots in zit. Dus voor mij is dat mooie ambacht. Dat wil ik op de kaart zetten. Alsjeblieft. Dank je. Kunnen we weer vooruit? Ja, top. Doei. Binnen 15 jaar moeten er in Zeeland meerdere grote waterstoffabrieken komen. Ook hele grote, van ongeveer €1 miljard. Dat stelt de directeur van Noord Seaport. Overheid en bedrijven moeten volgens hem fors investeren in waterstof, want het lijkt de oplossing voor veel problemen. Waterstof kun je misschien het simpelst omschrijven als het gas dat je uit water kunt halen. Eenmaal uit dat water gehaald is waterstof brandbaar. Ik pak even hier een reageerbuis en dan ga ik hier even
de waterstof in opvangen. Dus het gas? Het gas. En dan zie je helemaal niets. En dan ga ik dat even in de vlam brengen. Zoals je ziet, het waterstof reageert met de zuurstof uit de lucht. En daardoor krijg je weer energie vrij. En die energie kan je weer gebruiken bijvoorbeeld om auto's te laten rijden. Het voordeel van dat waterstof is dat we geen fossiele brandstoffen verbranden. Dus geen benzine verbranden. En zoals je weet, als je benzine verbrandt, ontstaat er koolstofdioxide. En dat zorgt eigenlijk voor de klimaatverandering. Op deze vlakte in Vlissingen-Oost komt een waterstoffabriek van het bedrijf Volt H2. Volgens het bedrijf is waterstof de benzine van de toekomst. Op termijn kunnen de vliegtuigen ermee vliegen, de raketten vliegen er nu al mee, de auto's kunnen ermee rijden, maar het zal vooral toepassingen hebben de eerste 10, 15 jaar in de industriële markt. Dus vrachtwagens, boten en daarna de vliegtuigen. Hoe belangrijk is uw fabriek of kan uw fabriek worden voor dit havengebied? Wel vooral als een symbool ook, hè, want het is een van de eerste projecten. We bouwen een fabriek die ongeveer 40 à 50 miljoen gaat kosten. Dat is inclusief de opslag en eventueel tankstation. Een waterstoffabriek van 50 miljoen is een mooi begin. Maar Zeeland heeft veel meer nodig voor de vergroening van haar industrie. Zegt directeur Schalk van het Zeeuws-Gentse havenbedrijf Noord Seaport over de eerste waterstoffabrieken in zijn gebied. Als we natuurlijk onze industrie de omslag willen laten maken naar groene energie, dan zal er ook minstens 1 à 2 heel grote nodig zijn. Dan spreek je per eenheid van 1 gigawatt over een investering van afgerond 1 miljard euro. We mogen niet vergeten dat we toch hier in het derde industrieel complex van heel de Benelux zitten. En dan is 1 miljard toch weer niet zoveel meer. Om waterstof te maken heb je eerst ook weer energie nodig. En dat krijgt Zeeland uit windmolenparken op zee. Zoals nu ook IJmuiden-Ver, waar Zeeland van het kabinet een aansluiting op heeft gekregen. Maar ook dat is nog niet genoeg. 1 kabel zou inderdaad wel voor een fabriek kunnen zorgen en voor 1 eenheid. Alleen dat zal niet voldoende zijn om voor onze industrie zoals die vandaag bestaat de hele omslag te maken. Dus wij zullen moeten blijven rekenen op Nederland, op België, op Europa om nog windparken te bouwen en om dan ook Zeeland niet te vergeten. Want ook onze industrie en die 100.000 mensen die in onze haven werken hebben dat echt nodig. Overigens hebben Nederland, Vlaanderen, de Belgische federale overheid, Noord Seaport en nog 8 andere partijen vandaag hun definitieve handtekening gezet onder plannen voor een nieuw spoor tussen Gent en Terneuzen. De partijen gaan de plannen nu samen verder uitwerken. Meer hierover leest u op onze website. Op sommige plekken in de provincie werd het vandaag 18 graden. Er werden dus weer records mee verbroken. Veel zon erbij, dus het was genieten buiten. Morgen is dat een eind klaar. Dan zakt de temperatuur een stuk. Het is bewolkt en later op de dag kans op regen. En de dagen erna daalt de temperatuur nog verder naar 9 à 10 graden. Even geduld dus maar tot het echt lente is. Dit was Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.